Hello. I mean, die brin onze wereld mijn vroegschikt adde is zond. Ik kom in de eerste toe. Project Wellbeing aan. Agus mi brin is gekulturmach sa ha storien. Agus geen taatje brin wie ik Gaelic sa vroegschikt daar zou. So, gerst kom ik aan een rotiachin. Sa Gaelic kultur kan mis mijn je. So, Smee Gordon Wells ha fysik dynja sa vuyen Wellbeing ik kom in echtri viste toe me join chen ach chans lunje gachum dier son en gael achum a heltin marken bieg le tjoloch istoch agus le gerstoch kan dan eerste toe. Wie met jen of zo aan het afhaarst Táise chu le stóí fan deolachacham héin, mé join kutjik in was een deolachaching, rút persanta sé noch. Agus situation bí mi bríine gíide nas arsing marken bíig agus torsta stí beachcan a hánig hukum trónópaachkum mar language teacher agus kutjoch man nech railsochi agus Kutjik in hastiúde gefrosit goin in Nederland. Ach, bek an context in dasioch, bi kain ek boil a vuyen Wellbeing ek gefrosit, gan da harsje sin in ash. Rol saurig an nudi, le workshop na gao, as meinjig me jo in je a sin a kielo le Wellbeing. Agus fascinulige torste stui. Artifacts marken big a pudding in vi brin son een guspesha a helle de gug aan de dooi agus a goed agus son tashpenug ed lead a hokal marken big so haar sin aking is larig komen echt de eerste tour. Rutte hoek me heen stay she issue 2000 in een tuistoch magazine bavisje wie Gina mag gach to de skacht blianne le starten en agus jalvan as rot mar sin uistoch agus ba article ik me waag het heen als de magazine was ja agus I brin man wehe wegke howlens na hinschigen na de gaki ist agus rut eentje nog me join she kon descrivi sjo sa Gaelic rut ha no avestjoch hanise agus a mi wonder persona reinishin agus a mi smunjach stoch krois munjach Gra kaad ekki permanent record ien of se gaan en ekki heen marken bug. Agus lis nach ra YouTube aan ik naam shan. Har karam ekki ed ach vi ga skrivig. Shacha vi gach klarig a go heen. So bi mi tjin de resh hon hosped shen na setje rust. Ach Rut de vaun waar meer zo'n koetje mocht goed is als een workshop zijn, zij goed mocht ze vastorien, agus kan je gaan, agus historien waar maar gebruik een goed crew de kun je gaan nakken, agus sound van historien zijn waar je kun je de niele. Agus va kunjichin agus storien ek na dynja sen och kutjo. Agus mesk na storien var sen och vi kunjichin och et dynjille ek ara kunjichin agus storien kutjo. So hullerut et all an kerkelon merkenbygg nja spiral agus al mar sen ha sin ja tukal. Echtri in jolich ak in heen merkenbygg kutjo dis en lonje gekors. Agus ha chokultamach ha sin son
Wellbeing gaan aan de waan zo'n duine le a kutjoch zo'n tjolichen agus zo'n geersnog het vat maar kan bier. So Jay en story hakken en jo she story harmat han tarmat Johnny shin brahad saakjes en joloch van nu around ulke leith agus rukug tarmat on 1920 ke het blierne as je me waarheid she me waarheid een nien saakje een paakje as en joloch. So wat loog heel aan echtere agus ik me vraagheid tarsien een jalaf show dat wij dol tronatic ik je gewoon meest nog uit ash agus het dol tron effects ik me vraagheid agus lewe me amach na skrivi me join noch pound sterling a show. Jay Horsey ach £1 note carried by Norman from the time he left home right through the African and Italian campaigns for 4 years until he returned August 31st, 1945. He gave it to me shortly after that. I keep it in memory of God's protection of him. So sinnaket minige geschreven me waarheid. Schreef als weerle, maar je een story en nog, dat was je nog. Ik kan zeggen, als je naar kindje ging, maar je een tarmateen, wel, maar dat hoort me bij een gilje zaakjes in Joloch. Ergens aan 1941 ga hij fikken te hun. Nu de Gaelic, Jan Gaelic. Ergens goed de schachet keet blierne, senedem, de ekke Gaelic. Ergens noorsen, han ik dat jachi, geïst. Ergens han ik dat slaan savantje, gevat ze zijn je geen, goeie kieuw. Ga hij de gastje gedaan, gefysiek joch. Ach, route van elkaar, me waren de kra. She nach roem kerst na eentje Markenburg. Waar ze preen snellijntje met een shell shock. Stoken kun goede zien heen PTSD is, nu wat ik in marchen. Kun je ga kerst na eentje, agus gaat je is zetelijke gedash, zo kerst nog dan de eerste tour, agus galava die is. En dat is zo, ga je maar go East Africa, go Tanganyika, maar van oorse. Verder ik op het vertreshak. Agus shot jalaf, ja, ook goed rash, geen me waarheid. Agus minjig de schrijver gemaakt, de hoede die is. Agus je ha tarmatakra. This is round the back of the house. My days of driving in the western desert have come in very useful in Tanganyika, for roads are very bad and often grown over with long grass. Jack of all trades, or is it traders, Norman. So, sinaket tarmat, maar de hashinya kahukshanish, waar could brave face, het er maar kan be. Jalaf snok. We zijn naar Heshoef, dit uw Lari, agus ik heb gemaakt talichtje. Ach, stuurchen ga je amach a helg. Agus ga je hollerat savig. Ga roe frekkers lichtrichen, ga ro fysik doen, ga roe. Holes, kurtoge kun jache Australië. Agus toch geroe senedem Australië nog vertreshak, fius onze gokuk aan Korea. Agus konorstaan kun jach gastje die is, die ook een danig kronovarig geht, kuju. Agus vat bleonig in moore ha holes skiel met joen.
ach als na early 70s nooit jalaf my cousin Sheila she en Neon ik meid het hier niet wij voeden gaan naar Toronto Caillou wij aan Australië van Trishak agus daar het ga ik in naar Helsinki naartoe zien kerst nog boelig hij is het greem en is verder dra taramat agus Caillou leis chéal sin a hook alle díist chai ag an deolach a horst jachi gan dúig seo a díist. Agus chaim a bhaid is maithaid go Heathrow ar son cynniuch ag dis ag an airport agus an óir sin is dúig a seachcunne ga chuid seachad cána daine híos an a sasing. Chai a chuid a eis jachi de gúist Farad fwydwch y dis gwtio di y ffiwyd y behinne sy'n ac at môr ac ianni agos I post ag dol elen mac yn dawsich agos I at y fwydwch ffasgyd loch sound ydi agos chwyd y siachat y feha y situation an y is gwtio di sy'n jawlwch Gesondach gofets a fisakin agus sin dat a happy ending mar go big gan story agus Sean Jalava Hakamse je me vaag is kutje die tarabat agus don lelen agus me vaag het heen a kent gotalistje het biel om camera agus viseichtje gero a bra het big en as jachi gesavadje ik en tui. So sin ac of story acum me in tarmat. Story person te han. Gema koorke ganse. Agus story had tok al verder ging. Gema koorke. Ach, ik kan nu nou je story gaan in Joloch hakken. Joloch waar brein Gaelic rigele gefilmte kakarstal kanateren. Ik kan nu de vig Gaelic het al ik ieder gemaakt maar na saartje na salon Joe. Ach, ruta eentje nog mee in koetjoch. Zij nu de hikke go vi klarig tacherstes en koetsemach zijn joloch. Zijn jechtri ach gemaakt bug. Agus nu de hikke go vi kumel in touch echtere. Agus I het skapje het fugentuur. Het Canada, Australië, agus India, China. Waar ik het is geen sound severely of ik had te schrijven, agus vashin gema natere gaif kuchok. So, mische brein is le at profession te arm markenburg, maar de language teacher agus sjorset in neach raunsachi. Had sjo tok al kistjen. Linguistic, agus applied linguistic on the dói. Agus san me oin na pingan senoch a ha mis an brin sa darna le yen tóca seo. Harug a sin a tóca kistjen stócha a vis kurtamach ma ha sin go vis muinech ug ag ide nas arsingje me oin Wellbeing an sa cheirsoch agus an dautje hek a Gaelic an sa froses sen. So, ha mi vis muinech ug me oin a kuspelin seo fat bliannachjin agus drases er his ha mi vis skrive when join kuchoch articles son journals agus views kuchocher son en paper heen en seo an the east.
So seo cúteú, ha dúla go dhéich cin cúteoch is lárach lín cúhan in Élan. So ma ha se voor zo'n leven goed vat, je hebt grémare aan hen nog. Ach, hier daar, se project, ruimsig hier een meer zo'n seiltje, zo'n pleernig in de nest, kent is Gaelic learning and use in a bilingual island community. Uyist, of course. Agus, so schreef mijn artikel, ik had een vader, ik coach ook ruim mijn summer, agus, han ik zin mag als een verpet. Agus, maar hoort mij had die echt geen, het larig lien, goeien in Nederland coach ook. Agus, Noorsen, daarna verpen dat we met alle brien, versja, brien, miljoen, the primacy of speech and the privileging of literacy from a Hebridean perspective. Hashos jeestje het talk around me at University College London. Agus hij toch al is de puntje wat je in mag als geet verpet. Ach, goed zoel is gezondigtje is het project goeien in Nederland. Agus me jedig heb ik goed zo'n immer gehorst is a verpet show sharing Gaelic voices. Har ik zo'n een hen ha question aan miljoen. De affordances ha in fein en is tron technologie uit. Agus toch gewel voorskelijk de ga aan een hen nog op een gegeven wie bergige worden. Kerst, hier vijf met me haal. Verder zo'n seiltje, agus vacuum se me en sen nog. Well, wat three main themes aan wat kan be. Hier daar bilingualism. Gevallig zijn. Jane Kuchum Ochudishin is writing, agus Jane Kuchum Ochudishin is speech. So we have bilingualism. Savage green en is als na lijn asho wie smenjig is bilingualism aan een dooi positive. Maar dat is koud, agus maar dat is kerst gaan niet ze. Had ik by definition maar had daar gaan akket. Hij roet ik in de warok akket. Zij roet ik in additional aan. Ach, gaan je zin raar, geweel muntje duist, maar dat wil me fijn mag. Aha, daar gaan er nog een gar niet smunje, maar jou en zijn, zijn Duitsen. Lies geweel daar gaan er eens, het jeen hoeking, genadere markenbier. Gaan je zin gar niet smunje, is een skilsaristje haking. Subjunction, gewilles aanrichtje. Agus hamis munjechug gertage, de racherachking is munjechug is daar aan een dooi positief. Gertage kan begin naar goedje gegaan, maar had je gewis munjechug met een wellbeing. Agus nerut een aanrichtje, een hacking, als een hersnog zo. Taken die aardje genelis en doe ik zo, maar als je van nog heel erg gaan en ik goedjes mooi geven je. Kan je uit die zin hakies jouw gitaar writing. Maar hij me schalt in hem is maar je geglasje story maken. Kette wisten je als je op een Gaelic kan uiteren, gaan je zin reja kan be at gaskrivig kan uiteren. Ergens ha kon er staan aan een dooi, nu de hekke gesmunjig met jou.
Gym bys mynd fel rydych yn ei orst. Mae'r hyn na cwmys yn sy'n acad. Mae'r language teacher a sy'n mis y bryn mae'r language teacher yn eich a sy'n clachtio dy fi smynnych na cehed skillen mae'r chan sy'n dwa. Listening, speaking, reading and writing. Agus an y doi fi sy'n ysmynnych na chael cwsyn bwlwch kerst mae'r hel na cehed skillen sy'n ulyg acin. Ach, na an smynnych ag mynd sy'n an doi linguistic, ha syliad, agus ha edrych fi syliad an linguistics, fat barach gyda cydd blian yn eist, gyfel primacy mar Cymraeg, ag speech. Mae'n jeich acin id yn ganan acin y frin, cyderaf hyn ca jeich acin id ysgrifig. Se brin a tîn yn dosioch, agus se sgrifig a hig as y ioi. Dy chwch, a chanon yn gani gan y hwylid dynnu. Mae'n esimplydd fa mi ag tacherstas an y glasgoed idach ag yn gydych conchrych ag 3 keer blianne van y rwchig donnachig baan maak yn tŵd. Baarst is en yn han an yn echtri na Gaelic an yn lalop. Baarstoch vria ach chatjach ekisen id Gaelic ysgrifig. So Chaneim sy'n na wismynnych gyfel rwytig yn y iorn mae'n jeitach id yn gan yn ysgrifig. Se rwytig cwrt yn eich gan bi speechach gan jeitach id y brin. Agus ac onorsdawn mae'n hel sy'n torst lwch gyliawr gan sgil strym. Agus san mar sy'n fara fel gwyn yn ielen y tîn ystwy an y doi am ysmynnych. Lish gyda mi ysan yn gwydym y heg sgil yn lafarst y cheltyn os y ffrosiac sio. Tro fi y clar ych dynia agos i at y brin siach a fi sgrifig na Gaelic. Agos sy'n dar na fferpad am i brin sy'n yn geraf chwsper mac yn byg your part in chwsper y fan. Gyfil primacy of speech awn agos ha cwnorsdawn mwch wyd y sy'n cws cwtym. Cws lwch is sgillen sgrifi siach sgillen lafarst. So sy'n fara fel sharing Gaelic voices i tîn ystwy na'n fiach. Agus na corym am y hawn nes yn tegniol y sŵr. Son cwd ddys na hacin on y nysg. Leis na skillen saunistje a hacin on y fi brin na Gaelic. Ha sy'n biel on an engineer. Ha revolution at all actually of communicative practices. Leis yn techniol y sŵr, leis yn internet a hacin, agus leis na ffónich yn live a hacin, agus na hwla na cwmys yn hwlig a ha yn leib na gyddys yn ŵr a sien, na chra ec ar sy'n sydd yn eichydd. Agus ha y tors coram gain am y doi ham ysmwynnych. Ach fe mi sy'n fi canan feicilo, fe mi sy'n caet ha da hwf gan y siaw. Nes yn techniol y sŵr. Ha ceist infrastructure awn gwn jecu. Cers go ma, ha cers go leor ma ha yn internet awn ach mae'r helen connectivity awn chanel sy'n yn dien of cwrs fe'n hwcht. So se ceist infrastructure a se noch. Infrastructure awn yn doi eile se policy framework agos ha fe'n med op with sy'n cwtioch ag i dy ffydditicioch, mae'r haisach yn. So, ha
gaan nu een geintje, maar teentje van leber kubik als ik hers nog. Kussie je of meneer de kraag en chin, ach ik ieder verliet ik joh. Ach waar ik zijn, a kistje aan, heeft een skillen, a hakin, een misnjoch, a hakin jullie aan zich hers nog. Is zo'n een technisch oer, dat is ja ook goed gefeem. Rotte Hanneke mag als survey was ik hadden is zoend, maar ieder de Gaelic als nog herst nog. Dat er eentje nog met jou in, het vuig de kerstok, misk de filentig, misk nog kenstogie, misk fius de teunje ik naar heel Gaelic. Haar vader ging jou nog heel korstal, nog heel tollistje, geweel de Gaelic dolciers als ik herstok. Als je in jullie vader geen meegorstel mee ontje. Zo, maar als je een meegorstel, als je een kilo geweel rotte in het al keer is je Wellbeing, je haking, maar hers nog. Zo, het is er in geen heen, het is nog mee ontje. Agus seo ha mis mu chanil na fuas glein ulig ac am hen nio ag guhan in yelen a stocha ring ga seo vi na farst je mar can biig Gymburing ein barach fé me yen of amach as an technialas oer na hasin het yeno een draaste harig de Vestonia premio in intergenerational connections, intergenerational transmission views, de hek go ied in de Gaelic. Ha kadam an an echt, let op een doelig is maar een simpler, zo'n Gaelic, a vase klechke gedesh, kiet blian a desh, a hoinj in de east, een Jew heen, agus brein me join. Maar er eens in onze workshops in onze project. Zo stachen kan brengen, wie smenje goed met jou in vier. De rotten maar zo een lessige riest. Agus kan beetje in ulig de tjeno artiesja. Dus a Gaelic a horst dash klarig als ze doi naterig uistjoch akin heen maar a hasin ka brien shach of ik schrijven agus a tjeno klarigen maar zo maar simpel.